Ja, waarom een expo-beurs? Nou, een expo-beurs om proberen je deze regio echt op kaart te brengen. En wat ik straks zeg, bij de opening zijn van mensen maar net via voortvlenen, want wie hebben verschrikkelijke dingen in huis. Je hier een slag hoe hinnen we staan, dan kun je net 2 stands van dezelfde soort vinden. En je kan wel een verskaart vinden op die 60, dat er eigenlijk nou wel 50 verschillende branches binnen. Dat is een hele product wat we in huis hebben. Ik vind het een groot teken van hoe actief, hoe broeiend dit plak van Friesland is. Ik vind dat heel erg mooi. Ja, en ik vind het mooi dat misschien stiekem zo de economie weer onlukt. In januari bij Binnenmandenkamp. En zei ze ongeveer, nou dat zijn mij, want dat zijn mij. Maar dan wist ik dat bedrijven al hakken binnen, trofee cement, zodat ze alles dingen wennen. En toen maken ze een begrutting klaar, want we draaien allemaal mijn redelijke begrutting. En dan zei van zullen we hoe net onder te vertellen, maar op een van de rit naar een ijskoek kregen en dan ben je blij. Wat is het belang voor je om hier op deze beurs te staan? Gewoon om die gezicht even zien te laten. En je treft je eigen klanten en de hele omgeving. Bij die zelf in werk je. Dus dat is bij je gezellig. Het is mij opvallend dat je zo volle verskate dingen te zien binnen. Dus zowel bouwbedrijven, tekenbedrijven, autobedrijven, de hele technische kant dus. Maar ik nogal wat schoonheidsspecialisten die hier binnen, interieur, inrichting. Er is hier een maaltijdservice. Echt van alles kun je krijgen. En ik vind die verskaatheid vind ik echt een hele grote opvallende eigenschap. Nou is dit de volgende keer. Hoeveel keren komen er nog? Nou ja, als je, ik alleen bestaat gewoon een hegerbeleider. En had aan hier in het stak jongen en dan kan er nog een hele producten komen. Maar we leven nog zo'n weinig, dan hoop ik de 8e keer naar mij de meisje. Nou, je hebt al een hele grote tent. En misschien wordt het nog wel groter. Is er nog wel plak voor meer? Jazeker, mijn tent ben je heel flexibel. Hè? Een stenen gebouw, er zit een achtergevel in. En als er meer komen, dan lopen we die achtergevel gewoon 4 meter of 10 meter naar achteren. We zijn voor net op het een van het stukje laan. Hè? Wat zie je hier? Oh, wat zengertjes, hè? Op zich daar iets bepaalds? Nou ja, hoofdzakelijk rock'n'roll en zo. In Nederlandstalig noemen ze die in 60. Ik kan een stekker wat jukeboxen dus in de kamer. Nou ja, ze van on en had een mooie sfeer en een hele mooie klank. Ja. En doe je er dan een kwartje in? Nee, ik kan op vrij pleiten staan. Dat is wat handiger, hè? Ik persoonlijk singeltjes, ja. Dat doe ik voor mijn eigen privébezit. Ja. En jou speel je dat alle dagen weer op een pick-up al? Ja, niet elke dag, maar in het weekend meestal even een pick-up op tafel en dan draai ik met muziek erbij, een biertje erbij. Ja. CD's ben niks voor jou? Nee, dat is niks. Nee, vinyl is het mooiste wat er is. Is die centrale as nou zo wichtig voor de Friese economie dat het zo veel geld kost voor mij? Ja, dat denk ik wel. De centrale as is om 2 redenen tegenwichtig. Het eerste is verzels de verkeersveiligheid. Daar koer ik nogal wat aan gebeuren. Ja, en verzels de economie. En ik weet dat de meningen erover verdeeld binnen van is de centrale as nou wel of net nodig. Er is een besluit daarvan dat die wel nodig is, dat hij er komt. Er wordt nou hut onwerk en ik zei ik zie de meesten die er misschien ik nog een beetje ongelukkig mee binnen. Wacht je nou even uit dat hij er luidt. We lezen hem kreersdel. Het zal jou net afvallen en ik denk dat het echt een opstekker van Friesland is.